Verdachten van de nieuwjaarsrellen wachten nog steeds op vervolging en een laatste oproep om een vliegtuigwrak uit de Tweede Wereldoorlog te mogen bergen. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Statenleden zuchten onder een hoge werkdruk, krijgen daar maar een kleine vergoeding voor en hebben ook nog eens te maken met bedreigingen. Dat blijkt uit een onderzoek van de regionale omroepen in samenwerking met de NOS. Ook in Zeeland hebben statenleden te maken met soms ernstige bedreigingen. Een voorbeeld, ik was een aantal maanden terug als voorzitter van de beroepsvereniging bij Nieuwsuur. En wat je dan s'avonds allemaal in je e-mailbox hebt, dat je hoofd eraf gehakt moet worden en allemaal dat soort dingen, hè, omdat je politicus bent. Ja, dat zijn toch wel hele heftige dingen. Het meest concreet wat ik me kan herinneren moet zijn van, eigenlijk zou iemand jou gewoon eens een keer flink te grazen moeten nemen. En misschien moet ik dat maar doen. Hoe kwam dat op u over? Triest. Ik was naar de statenvergadering geweest en ik was met de trein en ik ging terug. En ik had mijn PvdA, ik had mijn rode blouse aan. Ik had ook de speldjes van de provincie Zeeland of van de PvdA op. En toen zei iemand tegen me, terwijl we uitstapten, van goh, jij bent toch van de PvdA? En hij zei dat al op een niet zo positieve toon. En ik dacht, ja, dat ben ik. Ja. En toen stak hij een peuker sigaret, stak hij toen op. En die drukte hij uit in mijn hand. Hij drukte dat, hij duwde gewoon zo hem uit. En hij liep weg. En ik bleef er eigenlijk toch wel verbaasd achter, wat gebeurt me nu? En ik denk, wat moet ik hiermee? En ik ben gewoon naar mijn fiets gegaan, ik ben naar huis gefietst, ik heb mijn hand schoongemaakt en ik denk, ik heb het erbij gelaten. Uit het onderzoek blijkt verder dat veel statenleden vooral afhaken vanwege de hoge werkdruk. Statenleden zijn per week al snel 15 tot 20 uur per week bezig met hun statenwerk. En dat moet worden uitgevoerd naast hun reguliere baan. Nog nooit bestelde zoveel Zeeuwen vuurwerk in de voorverkoop, blijkt uit de rondgang van Omroep Zeeland. Zo ook bij vuurwerkverkoper Carlo Rotte in Meliskerken. Na 2 jaarwisselingen met een algemeen verbod vanwege corona zijn er nu bijna een kwart meer bestellingen. Ook het aankoopbedrag is fors omhoog gegaan. Explosief. Dus dat schiet op. En de online verkoop gaat het heel hard. En we zien het al, want er zijn al diverse compoundboxen en andere potjes, die staan er gewoon op uit, omdat ze uitverkocht zijn bij de leverancier. Mogelijk is deze jaarwisseling het laatste jaar dat de vuurwerk mag worden afgestoken. Een algemeen verbod zou Rotte best logisch vinden. Zeker in combinatie met alcohol en vuurwerk. Het gaat gegarandeerd weer fout dit jaar. Er is zoveel verkocht dat het ook fout gaat. Dat kan niet anders. Het medicijntekort wordt steeds nijpender. Zeeuwse patiënten krijgen te horen dat zelfs de alternatieven van de alternatieven niet meer leverbaar zijn en dat ze soms maanden zonder hun vaste belangrijke medicijnen moeten doen. Patiënten en apothekers zijn soms de wanhoop nabij. Zo moet Marloes Wilbers uit Dishoek het na 25 jaar ineens stellen zonder haar vertrouwde pillen. Dit is het medicijn waar het om gaat. Die heb ik nog 7 pillen van. En daar moet ik mee doen tot eind februari. Dan zijn pas weer de nieuwe verkrijgbaar. Dus die slik ik iedere dag, al 25 jaar. 20, 30 keer per dag maken we dit mee. Essentiële medicijnen die ze al jaren gebruiken, die niet leverbaar zijn. Dus dat geeft heel veel onrust en heel veel vragen en heel veel telefoontjes en heel veel overleg. Lege lades bij de apotheek. Door onder meer problemen in leveringen uit China. Zelfs de alternatieven van de alternatieven zijn niet meer leverbaar. Marloes Wilbers uit Dishoek slikt al jaren een medicijn dat de kans op een beroerte of infarct verkleint. Wat er zonder medicijn kan gebeuren, heeft ze bij haar vader gezien. Die heeft een beroerte gehad. Dat ze nu ineens zonder komt te zitten, vindt ze moeilijk. Niet zozeer vanwege direct gevaar. Er zit ook een aspect aan van je veilig voelen. Omdat zo'n pilletje een soort van schild is voor wat je kan overkomen. En dat heb ik natuurlijk van dichtbij meegemaakt. Dus daar zit wel degelijk ook een emotioneel aspect aan. De zoektocht naar de juiste medicijnen kost apothekers steeds meer tijd. En het gaat echt niet alleen om bijzondere medicijnen. Het gaat juist om hele gewone medicijnen. Medicijnen tegen cholesterol of medicijnen voor mensen met hartproblemen. Ik heb een apotheker gesproken uit Hulst die een medicijn tegen jicht haalt uit Japan. Er zijn afspraken gemaakt om meer medicijnen in Europa te gaan produceren. Apothekers mogen ook weer meer voorraad gaan inkopen. Maar dat zijn geen oplossingen voor het komend halfjaar.
In 25 jaar wordt zo'n pilletje een onderdeel van je leven. Ja, klinkt misschien wat zwaar, maar dat ineens ophoudt is heel vreemd. Heel vreemd. De politie in Zeeland verwacht geen grote problemen tijdens de jaarwisseling. Ook niet nu voor het eerst in 2 jaar geen beperkende coronamaatregelen meer van kracht zijn. Ook in Arnhemuiden, waar het tijdens de afgelopen jaarwisselingen wel eens uit de hand liep, worden geen problemen verwacht. Ik denk dat we met z'n allen ook hebben geleerd ervan en dat we het gezellig willen houden in Zeeland. Dus ik hoop dat ook en ik reken er ook op. Samen met de andere partners, bijvoorbeeld gemeentes, maar ook jongerenwerkers, de kerk, zijn we aan het kijken van hoe zorgen we er nou voor dat we op een plezierige wijze overal in Zeeland oud en nieuw gaan vieren. Omdat het weer een normale jaarwisseling wordt, zijn er wel meer agenten op de been dan de afgelopen 2 jaarwisselingen. Maar de politie wil niet zeggen hoeveel. Nabestaanden van de Engelse vliegeniers die in de oorlog bij Ede zijn omgekomen zijn radeloos. De grondeigenaar waarop het vliegtuig is neergestort wil niet meewerken aan een bergingsoperatie. Ook al bevinden de stoffelijke overschotten zich nog in het vliegtuigwrak. De nabestaanden hopen nu met een persoonlijke boodschap de grondeigenaar alsnog over te halen. If it was your relatives, you would want them to have a proper burial with a proper marker. Bernard Thanthorpe was net 20 geworden toen hij met zijn medebemanningsleden op de terugweg van een missie bij Arnhem neergeschoten werd boven Zeeuws-Vlaanderen. De Sterling-bommenwerper stortte op 19 september 1944 neer bij Ede. Alle inzittenden kwamen om. Destijds is het gelukt om 1 lichaam volledig eruit te halen en van een ander lichaam gedeeltes eruit te halen. Andere pogingen die destijds gedaan zijn, vlak na de oorlog, zijn door gebrek aan middelen en door de hoge grondwaterstand mislukt. Het ministerie van Binnenlandse Zaken stelde geld beschikbaar voor bergingsoperaties van zogenoemde kansrijke vliegtuigwrakken. Landeigenaren die meewerken krijgen hun onkosten vergoed. Dat leverde al meerdere malen gemoedsrust op voor de nabestaanden. Het is zo belangrijk om dit te doen, omdat we daarmee ook de familie echt ook een laatste plek geven waar ze die vliegers kunnen bezoeken. Theo van Bellegem maakte zich hard voor het wrak bij Ede. Ik heb mensen in de buurt bezocht en samen hebben we toen gedacht van daar moet het liggen. En toen is de luchtmacht gekomen en die heeft een scan gemaakt. Het toestel blijkt, de scans ligt hier in zijn geheel. Dat betekent dat de cabine nog redelijk intact is. Dus dat het een redelijke grote kans heeft dat er inderdaad nog lichamen aanwezig zijn. Alles stond gereed om de resten van de ongelukkige vliegeniers naar boven te halen. Maar toen bleek dat de eigenaar van het stuk grond niet mee wilde werken. Ik denk dat wij als mensen, andere mensen, gewoon op een fatsoenlijke manier moeten begraven. En dat geldt zeker voor mensen die hun leven hebben gegeven om ons te bevrijden. De eigenaar werd benaderd door diverse mensen en kreeg brieven van nabestaanden. Maar dat alles bleef zonder resultaat. The 8 men entombed in the remains of Sterling LK-170 deserve better than to be resting in a field. Familie van Bernard Thanthorpe doet nu een laatste poging om de landeigenaar te vermurwen. Bernard deserves better. He deserves a proper burial, as to all the crew. And I appeal on behalf of all the relatives of crew members of that aircraft. Please reconsider. Ik hoop dat het gewicht in de schaal ligt. Ik denk dat we als bevrijde mensen onze bevrijders moeten respecteren. En bij het respecteren hoort een fatsoenlijke begrafenis. En de grondeigenaar wilde niet voor camera reageren, maar zegt wel bij zijn standpunt te blijven en dat hij niet wil meewerken aan de berging, ondanks dit pleidooi van de nabestaanden. Zeeuwse bedrijven beginnen warm te lopen voor elektrisch rijden. De afgelopen tijd zijn er zoveel bestelwagens besteld dat de levertijd voor dit soort wagens snel oploopt. Oorzaak voor die stijging is de praktischere inpassing van accu's. Maar dat neemt niet weg dat elektrisch rijden nog wel zo zijn uitdagingen heeft. Bij personenwagens kijkt niemand meer op van een stekker. Bij vrachtwagens is de grootschalige overstap naar elektrisch rijden nog een eindweg vanwege praktische belemmeringen. Bij kleinere bedrijfswagens zoals deze is die stap al wel gemaakt. Ze gaan op dit moment bijna als warme broodjes over de toonbank. Ze verkopen inderdaad hard op dit moment. De auto is sinds kort bestelbaar.
En we moeten met z'n allen want olie, gas is niet voor eeuwig. Hoe komt het dat Zeeuwse bedrijven nu opeens wel interesse hebben in elektrische bedrijfswagens? Accupakket in deze zit ook tussen de wielen. Met als grote voordeel laag zwaartepunt, goede rijeigenschappen, wielen die extreem ver naar buiten kunnen voor de draaicirkel. De beperkte laadruimte was vaak een beperking voor bedrijven om elektrische bedrijfsbusjes te kopen. Maar de batterijen in de vloer lossen dat probleem voor een groot deel op. Zoals voor een bouwbedrijf in Goes. We willen eigenlijk als bedrijf toch wel vooruit, meegaan met de toekomst, meegaan met de tijd. En we willen ook een voorbeeld stellen daarin, ook naar onze klanten toe. Vandaar dat wij nu hebben besloten om alvast in te stappen op overgaan naar elektrisch rijden. En als je dan bij de voorlopers hoort, dan kom je ook problemen tegen. Ik kom zeker wel wat uitdagingen tegen, vooral op het gebied van prijs moet ik eerlijk zeggen. Want de prijs voor elektrische bedrijfswagens, dat is nog wel een dingetje. Maar het is ook eigenlijk een principekeuze geweest. Andere uitdagingen zijn eigenlijk aanbod in de markt. Er is niet heel veel aanbod nog in de markt, dat komt wel steeds meer. En ook gewicht en trekkracht is nog een uitdaging. Elektrische bedrijfswagens zijn hard in opkomst, maar gaan ze de markt volledig veroveren? Volkswagen is bezig om een accupakket te leveren waar je 800 kilometer mee kunt rijden. Op het moment dat zo, of tenminste als dat er is, dan kun je 80% van de markt zul je kunnen bedienen. Die laatste 20% niet. Dus dieselmotoren, zeker in de bestelwagenlijn, die zullen er altijd blijven. Zeker in de grotere bestelauto's. De eerste busjes zijn al geleverd. Het merendeel van de bedrijfswagens komt in de loop van 2023. De directie van havenbedrijf Verbrugge vindt een loonsverhoging van 17% onredelijk en onmogelijk. Een groot deel van het personeel heeft sinds vorige week het werk neergelegd omdat ze willen dat het bedrijf zich houdt aan de afgesproken prijscompensatie. Het havenbedrijf wil echter niet verder gaan dan 7% en een eenmalige bonus. Wat ik toch wil onderstrepen is dat er ook een afspraak is met de vakbonden die zwart op wit in de CAO staat, dat er bij extreme omstandigheden om de tafel gezeten moet worden. Nou, oktober was zo'n extremiteit, 17%. De norm in Nederland is tussen de 5 en de 7%. Dus de vakbonden eisen die 17, maar willen gewoon niet praten. Dus ja, dan houdt het op. Door de staking leidt het bedrijf naar eigen zeggen een miljoenenverlies. Het bedrijf is bereid om weer om tafel te gaan met de vakbonden, zodra deze de eis van 17% meer loon loslaten. Het containerschip dat sinds vorige week voor anker lag voor de Zeeuws-Vlaamse kust is vertrokken. Het schip is woensdagnacht alsnog naar Antwerpen gevaren. Om veiligheidsredenen moest het schip de transponder uitzetten, zodat het niet te volgen was via satellietbeelden. Eigenlijk moest de MSC Lorena vorige week al arriveren in Antwerpen, maar het schip moest toen rechtsomkeerd maken omdat er iemand dreigde een bom tot ontploffing te brengen als het zou afmeren. Het onderzoek naar de bommelding loopt nog, maar het schip is nu wel vrijgegeven. 4 Zeeuwse jongeren die verdacht worden van de rellen tijdens de afgelopen jaarwisseling in Arnhem-Muiden moeten nog altijd voor de rechter verschijnen. En dat terwijl de volgende jaarwisseling alweer voor de deur staat. Het OM zegt dat het niet sneller kan, maar de advocaat die enkele jongeren bijstaat is daar niet over te spreken. Oudjaarsnacht verliep vorig jaar onrustig in Arnhem-Muiden. Autobanden en pallets werden in brand gestoken en meerdere mensen bekogelden hulpdiensten met zwaar vuurwerk. Uiteindelijk werd de ME ingezet om de groep uiteen te drijven. Politie en OM trokken vervolgens alle registers open om de relschoppers voor de rechter te kunnen krijgen. Dat leidde ertoe dat 4 verdachten zich moeten verantwoorden voor het aansteken of gooien van zwaar vuurwerk naar hulpdiensten. Dat de rechtszaken pas na meer dan een jaar zullen plaatsvinden, vindt de advocaat die 2 van de 4 verdachten vertegenwoordigt kwalijk. Ik vind dat een hele slechte zaak, zeker als het om een minderjarige gaat. Bij een minderjarige is het uitgangspunt dat je binnen een maand of 6 toch wel een straf moet kunnen verwachten. Althans weet waar je aan toe bent. Dus ja, dat duurt echt wel te lang. Het Openbaar Ministerie laat weten het ook spijtig te vinden dat het zo lang duurt. Helaas is het niet gelukt om deze zaken voor de komende jaarwisseling op zitting te krijgen door meerdere omstandigheden. Het politieonderzoek vergde veel capaciteit en tijd. Beelden bekijken, betrokkenen herkennen aan de hand van signalementen, etc. De onderzoeksresultaten zijn vervolgens doorgestuurd naar de officier van justitie en die moet op zijn beurt alles analyseren, een beslissing maken over al dan niet vervolgen en een dossier opmaken. Pas daarna kan een zittingsdatum worden aangevraagd.
Naast de 4 jonge mannen die strafrechtelijk vervolgd worden, kregen zo'n 50 jongeren een boete van €400 voor het negeren van een noodbevel en een samenscholingsverbod. Maar ook bij het uitdelen van sommige van die boetes zijn volgens Wouters kanttekeningen te plaatsen. Hij staat zo'n 6 jongeren bij die hun boete aanvechten. In de meeste gevallen waren zij niet in het gebied waar het samenscholingsverbod van toepassing was. De een die was op 200 meter ongeveer van het gebied af. Een ander stond bij de rotonde wat buiten het gebied valt. En nog een andere minderjarige die stond buiten het gebied en die is eigenlijk door de ME in het gebied gestuurd, omdat hij die kant alleen maar op kon. En dat is ook aan te tonen. Al met al kan er voorlopig nog geen punt gezet worden achter de jaarwisseling 2021-22, terwijl de komende jaarwisseling al voor de deur staat. Overigens verwacht Wouters dit jaar weinig problemen. Ik denk dat het op zich een rustige jaarwisseling is, omdat het natuurlijk de zaterdag op de zondag is. Dus de zondagsrust die zal in ieder geval denk ik brengen dat het rustiger zal zijn dan normaal. De familie van Tim van der Steen wil dat de 17-jarige jongen die vastzit voor de moord op Tim wordt overgeplaatst naar een andere gevangenis. De jongen zit nu vast in Torentijd in Middelburg, op 500 meter afstand van het ouderlijk huis en de plek waar Tim werd neergestoken. In de eerste instantie dacht ik echt van, hoe kan dit? Er zijn zoveel gevangenissen in Nederland en dan kiezen ze ervoor om hem hier te plaatsen. Vervolgens heel veel boosheid, frustratie en woede. En toen gingen we over op, wat kunnen we hiermee doen? Direct heeft Bennebroek aan de bel getrokken bij de directie van Torentijd en burgemeester Bergman. Maar beide konden niets betekenen. Vandaar dat ze ook een verzoek van overplaatsing bij minister Frank Weerwind voor rechtsbescherming heeft ingediend. Wij hopen dat dit bericht bij hem terecht is gekomen. En dat hij hier een verstandige keuze in gaat maken. En dat mag en kan niet. Dit is ziekmakend. Wij zullen door blijven strijden totdat hij hier weg is. En het ministerie van Justitie laat in een reactie weten dat veroordeelden standaard zo dicht mogelijk bij hun woonplaats vastzitten, zodat bezoek makkelijker kan langskomen. Daarnaast sluit het ministerie uit dat de nabestaanden van Tim de 17-jarige jongen tegen kunnen komen, omdat hij vastzit. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland de Week. Alvast een hele fijne jaarwisseling en graag tot morgen.